Hoe doen de nieuwe talenten van FC Utrecht het? Utrechtse waterpolosters doen niet meer mee in de titelstrijd. En GVVV helpt Katwijk aan de topklassetitel. Dames en heren, een welgemeend goedenavond bij Namen en Rugnummers, het sportprogramma met vanavond een hele speciale gast. Ooit begon ik mijn interviewcarrière met deze man toen aan tafel bij een lokale omroep, Theo Meijer. Inmiddels een judoka-coach, een zelf groot judoer geweest en ook een sportschoolhouder. Wat ben je nou het meest? Ja, dat is gelijk de moeilijkste vraag die je me ooit gesteld hebt. Dank je. Nee. Toch nog wel bijgeleerd, ja, Theo, hè? Ik wou zeggen vader en dingen, maar nee. Ja, ik denk dat een combinatie van alles natuurlijk. Op dit moment heb je een soort combinatiefunctionaris. Ja, je hebt een school, je hebt eigenlijk alles. Nou, je hebt je club opgebouwd en daaruit begeleid je mensen naar het hoogste niveau toe. En dat is zo ontstaan eigenlijk. Dat is zo gegroeid. En dat is natuurlijk hartstikke leuk, want dan kom je weer op het niveau waar je zelf gezeten hebt. Oké, Theo, we gaan zo uitgebreid met je praten. We gaan het nu eerst hebben over FC Utrecht. Want dat heeft de afgelopen weken gebruik gemaakt van een aantal talenten die in de eredivisie onder druk zijn getest. Mannen als Papot, Van der Stoep en noem ze allemaal maar op, werden in het eerste team neergezet. De grote vraag aan Gert Kruijs is dan, wie is er geslaagd, Gert? En wie komt nog op voor een herexamen? Nou, we zijn aangenaam verrast hoor, door de ontwikkeling van een aantal jonge jongens. En de periode nu wordt gebruikt om die jongens te testen. En Utrecht blijft maar winnen. En we hebben gisteren een debutant gezien, een jongen voor het eerst in de basis. Elroy Papot, scoorde ook meteen. En ik ben zelf ook enorm positief over Romano van der Stoep bijvoorbeeld, ja. die het goed doet. We gaan het eerst over Papot hebben, heb je gezegd. Ja, nou ja, goed, dat is wel een jongen die ik even eruit wil lichten. Kom op. Ja, nou ja, Papot, dat is een aanvallende middenvelder. Een positie die ik altijd zelf bekleed heb. En een jongen met flair. Hier zie je hem bijvoorbeeld naar goed voorbereidend werk van Moro. Een andere talentvolle speler. Maar hier zie je hem scoren tegen Jong Ajax. Hij schroomt niet. Hij heeft de Utrechtse flair. Ik heb wel begrepen dat een Amsterdamse jongen is. Niks mis mee, trouwens. Maar hij is wel, kijk, bij dit moment ook. Aanname en gelijk schieten. Hij schroomt niet. Hij heeft geen galgenwaard, vrees. En gisteren, naarmate de wedstrijd vorderde in de tweede helft, was hij goed. En dat belooft veel voor de toekomst. Kortom, bij deze jongen ben je positief verrast? Ja, nee, ik ben over het algemeen verrast door de ontwikkeling van de jonge jongens bij Utrecht. We kunnen er nog wel heel veel noemen, maar ik wil een tweede eruit lichten. Kom op, druk op dat ding, daar hebben we hem voor neergezet. Hier zal ik de beelden laten zien. Ja. Romano van der Stoep. Omdat er heel veel spitsen niet zijn, Moulenga geblesseerd, Van der Gun geblesseerd. De kogel niet helemaal fit. Hebben we al een paar keer Romano van der Stoep. En hier is de ontlading bij de coaches terecht groot. Dat is een A-junior. Komt dan in de galgenwaard. Heeft het overzicht op dit moment. En doet het heel goed. Nou, hier is hij weer betrokken bij een kans. Maar gisteren in Zwolle, in die tweede helft. Hij kwam erin voor de niet geel fitte Leon de Kogel. Was hij toch het aanspeelpunt. Hield een balletje bij zich. En ondanks zijn jeugdige leeftijd maakte hij ook mij een hele goede indruk. Nou, heb jij wel eens spelers meegemaakt van die leeftijd die gedebuteerd zijn in een ploeg? Zijn ze allemaal al zover als wij gisteren zagen bij Van der Stoep, hoe ver die is? Nou, die jongens hebben het grote voordeel dat ze nu in wedstrijden spelen waarbij de druk niet zo groot is. Utrecht is immers al zeker van Europees voetbal. Komen in een elftal wat goed draait. Er wordt goed gevoetbald bij FC Utrecht. En dan is voor een jonge speler vaak veel makkelijker om te debuteren. Hè? Dus in dit geval een heel groot voordeel. Ja. En dat is ook wel een beloning voor de manier waarop Utrecht met de jeugd bezig is. Prima zaak. Hoe is het met de kogel? Nou ja, goed, ik zal nog een paar beelden van de kogel laten zien. Hier zie je hem in een thuiswedstrijd. Dit is typisch de kogel. Bal, vrij, bam, schieten. Daar is hij geweldig in. Maar ik heb wel een beetje de indruk dat de kogel zich beter voelt. Hier weer een moment van de kogel waarbij hij een geweldige vrije trap heeft tegen NAC. Mm-hmm. Maar Leon de Kogel gisteren oogde niet fit. En Leon de Kogel moet stappen maken in het balbezitverhaal. Het is een jongen, wanneer die komt, wanneer die invalt, doet hij mij een beetje denken aan Benny Rietveld van vroeger. Echte super sub. Nu moet de kogel en fit worden. En aan de bal moet hij veel meer een rustpunt voor de ploeg betekenen. En tot slot van deze kleine analyse. Haalt Utrecht wint het ook de play-offs om Europees voetbal? Utrecht is klaar voor die play-offs. Utrecht gaat nog twee goede wedstrijden spelen en heeft dan weer alles fit. Utrecht is in mijn ogen een club die de play-offs gaat winnen. Heel goed.
Theo Meijer is judoka, succesvol atleet. 10e op de Olympische Spelen van Seoul. En op de Spelen won hij ook nog eens een keer brons bij de Spelen van Barcelona. En al 20 jaar leidt hij een succesvolle sportschool in Leusden. Hij weet als geen ander hoe het is gesteld met het judotalent in onze regio. En wij gingen eens een kijkje nemen op zijn sportschool. Wat betekent Theo Meijer voor jouw judo-carrière tot nu toe? Ja, alles, denk ik. Ja. En me wel zover gebracht tot waar ik nu ben. Hij weet precies hoe ik judo, hij weet hoe ik dat moet aanpakken met mijn tegenstander. Hij weet hoe hij me voor een wedstrijd moet behandelen, hoe hij me doorheen moet trekken. En, hoe ik moet trainen. Dat helpt wel heel erg. Waar train je nou liever, bij de bond of hier? Ja, hier. Ja. Ja, veel leuker. Ja, veel meer vrienden om je heen. Een soort familie is het hier ook. En dan, je doet elkaar wel pijn hier, maar dan is het ook alweer gelijk van, oh, sorry, hoe gaat het? En bij de bond is dat wel eens anders. Als ik heel eerlijk ben, en er zijn Olympische Spelen, Theo, zal ik je, dat beloof ik met alles, maar ik vind het altijd het mooiste om naar judo te kijken. Dat gegooi, dat gewerp en dat geslinger, dat vind ik nog altijd de mooiste sport bij de Olympische Spelen. Het is heel puur en eerlijk, hè? Het is direct. Je staat met z'n tweeën op de mat, je moet het samen oplossen. Er zijn geen invloeden meer van buitenaf. Ja, de scheidsrechter dan natuurlijk. Ja. Noël van Tent is een van de judoka's die bij jou onder, onder auspiciën staat. Hij zegt, ik train liever bij Meijer dan bij de bond. Ja. Wanneer word jij bondscoach? Ja, dat ben ik één keer geweest bij de junioren toen. Ik heb toen expres voor junioren gekozen omdat ik dan dingen kon opbouwen ook. En ik wilde per se geen senioren. Dat is toen eigenlijk misgelopen. Of tenminste, ik ben daarmee gestopt toen omdat ik te veel tijd vanuit mijn club weg was ten opzichte van het bondscoachschap. Dus in maand 4 per jaar was je in het buitenland. Dat was bijna niet te combineren tegen het tarief wat er tegenover stond. Dat heb ik ook gezegd, daarna de systemen die ontwikkeld werden, dat ik het ook nooit meer wilde. Maar luister, want niet iedereen weet alles van het judo, Gert Kruisel helemaal niet. Leg eens uit, hoe is op dit moment de judo-sport ingedeeld als je een talent bent? Als je een talent bent, dan train je bij je club. Ben je heel goed, dan ga je naar nationale kampioenschappen. Score je daar, of kom je bij de eerste 5, eerste 8... Dan moet je verplicht naar judo topsoort steunpunten gaan trainen. Die zijn in Haarlem, Eindhoven, Rotterdam en Heerenveen. Dus dat is nogal ver weg vanuit de Amersfoort. Ja. Dan moet je 1 keer per week verplicht komen. Dan moet je ook 1 keer per week verplicht naar de judobond training. Ben je nog ouder, zoals een Noël of Michael Kordel, dan ga je dus ook nog 1 keer extra naar de judobond training toe. Dus heb je 3 trainingen van de bond. Dan heb je dus nog maar 1 of 2 trainingen thuis. En dat is lastig. Gert? Ja, dan kun je als coach eigenlijk je eigen pupil niet goed vormen. Want je hebt hem maar 1 keer. En wordt hij dan door de andere coaches net dezelfde benadering zoals jij dat doet? Of hoe gaat dat dan? Heb jij veel... Kijk, we lachen. Met dat ligt de crux, denk ik. Je zou bijna zeggen dat het doorgestoken kaart is. Maar dat is niet zo. Want het leuke is dat je natuurlijk niet weet van dit verhaal. Dus nee, dat is niet, ze worden niet op die manier daar begeleid. Want wij hebben in Nederland sinds een aantal jaren, door de heer Van Geest, heeft toen een centrale coachsysteem ontwikkeld. En dat betekent dat elke sporter kon zijn eigen privécoach houden. Maar dan moest die privécoach wel het hele internationale scala volgen. Dus ik moet op alle trainingsstages, alle wedstrijden zijn in het buitenland, als privécoach op eigen kosten. En dan mag ik hem coachen. Nou, maar de bondscoach is ook een privécoach. Dus de bondscoach heeft ook 3 of 4 pupillen die hij of zij begeleidt.
Ja. Nou, dus in een bondstraining doet de bondscoach natuurlijk die vier pupillen de meeste aandacht geven. Logisch. En niet mijn pupillen. Ja. En, dat, en daar, daar komt een groot gat. Maar dat is een hele vreemde discrepantie wat eigenlijk ontstaat. Hè? Want jij wil volledige aandacht. Je moet hem overdragen aan de bondscoach. Ja, en dan komt hij op tweede plan. Ja, dat is wel heel vreemd. Ja, dit... Theo, wat misschien is het niet duidelijk, maar laten we het naar het voetbal brengen. Louis van Gaal is bondscoach van Oranje. Ja. Op het moment dat hij bondscoach zou zijn bij een judobond, dan is hij en bondscoach van Oranje en coach van Ajax, Feyenoord of PSV. Ja, nou, dat zou dus... Dat werkt niet. Nee, dat zou niet moeten kunnen, denk ik. Nee. Dus moet de toekomst veranderen? Ja, nou, we hebben natuurlijk een nieuwe technisch directeur gekregen. Die gaat wel een nieuw beleid voeren. Alleen het jammer is dat hij natuurlijk een beetje wat later pas in dienst gekomen is. Dus we hebben nu al een heel gedeelte van het seizoen gehad. We gaan nu het WK-traject in. Het was de vraag op de EK van Noël natuurlijk ook. Want dat was natuurlijk ook de eerste gedachte waarom we hier zitten. Noël heeft dit weekend Europees kampioenschap gehad. Ja. Zo van, joh, wat is het traject richting de WK? Maar toen zei ik, ja, dat weet ik niet. Dat weet alleen de bondscoach, weet het traject richting de WK. Heel vreemd, en die kan ik nog niet... Het is heel vreemd. Het is echt niet te geloven. Dus er komt een nieuw beleid. En waarschijnlijk gaan we weer terug naar het oude systeem. Dat we gewoon weer echt weer bondscoaches hebben. Dus zoals een Louis van Gaal. En de clubs, Ajax, Feyenoord, de dingen die leveren aan de nationale ploeg. Ja. En dan krijg je ook vervolgens het fenomeen dat als jij een goede vereniging hebt, zoals jij die nu hebt in Leusden, dat je ook jong talent gaarne bereid krijgt om voor die bond en voor die coach en voor dat land uit te gaan komen. Maar dan mag je het zelf in eerste instantie creëren in je eigen groep. Nou ja, in je eigen groep ga je natuurlijk, je traint kinderen en je traint ze op een gegeven moment naar een oudere leeftijd, junioren en dat soort leeftijden. En dan gaan ze scoren nationaal, internationaal en dan komen ze in beeld van de bond. Ja. En dat is ook de goede manier. Ja. Wil men eraan, aan dit systeem? Nou ja, volgens mij gaan ze daar naartoe. Maar dat betekent natuurlijk dat een hoop privécoach die eerst altijd de rol van bondscoach gehad hebben, zeg maar dan op privégebied. He, dus met privé kosten, dat die nu afscheid moeten nemen van die rol. Dus de sporters moeten ook afscheid nemen van hun coach. Maar Theo, krijgen we dan niet vervolgens het gezeur, als wij er een bondscoach boven zetten, dat die van onbesproken gedrag moet zijn? Want anders gaan al die verenigingen natuurlijk weer zeuren van ja, die komt uit de Meijerschool of die komt uit de Cor van de Geestschool. Ja. Of van wat voor school dan ook. Krijgen we dat probleem niet? Ja, maar weet je, ik denk dat je krijgt altijd een probleem. Als je een mooi oranje lied maakt, dan is ook, heeft ook heel Nederland een idee erover. Maar wat dat betreft doe je het niet zo snel goed. Maar dus... Alleen er moet geen dubbelrol meer zijn. Er moet, een bondscoach is een bondscoach en die zal waarschijnlijk steun nodig hebben van nog een paar nationale coaches. Dus misschien zullen er mensen gevraagd worden om ook nationale coach te worden. Naar mijn idee gaan ze het indelen in elitegroepen en dat soort dingen. Dus dat is op zich allemaal prima. Ik zeg alleen de rol. De clubbelangen die moeten weer bij het clubbelang liggen. En de clubbelangen moeten niet meer door elkaar heen verwelven zijn met het nationale belang. Ja, goed. Ja. Dankjewel Theo dat je dit ons even mee wilde nemen in de donkere wereld van de judoka's. Gert, hè? Nou ja, we hebben net al zitten filosoferen. Zou het niet goed zijn dat jij even een tijdje met Theo mee ging trainen? In de topklasse werd zaterdag alleen HHC Hardenberg tegen GVVV gespeeld. Dat zo, maar nu eerst de hoogte- en dieptepunten van het afgelopen weekend. UZRC is begonnen aan de kwartfinales van de play-offs om het landskampioenschap. Utrechters hebben de eerste wedstrijd tegen ZVL verloren en moeten thuis winnen om in leven te blijven. Bij het ingaan van de laatste periode ziet het er niet rooskleurig uit. Maar UZSC komt terug. Het scoort 5 keer op rij. Mede door deze treffer van uitblinkster Lieselotte Smits. Zo staat het met nog een kleine 2 minuten te spelen ineens gelijk. 1 minuut voor tijd dan. De buitenkans voor de Leidenaren. Marianne de Groot mist niet en ZVL wint met 10-9. De play-offs om het kampioenschap zitten erop voor UZSC al na 2 wedstrijden. We hopen dat we volgend jaar alleen maar meer groeien en uiteindelijk wel de top 4 halen. En dan ooit een keer, hopelijk volgend jaar al natuurlijk, landskampioen worden. Maar we blijven groeien en uiteindelijk pakken wij een keer de titel. Tegenstrijdige belangen in de derby tussen Kampong en Vordaan. De Utrechters willen de play-offs in en de Groene Kanners strijden tegen degradatie. De eerste kans in de wedstrijd is voor Vordaan, Philip Meulenbroek. Maar hij mist tegen zijn toekomstige club. Het is de 22e minuut. Sjoerd de Wet mag aanleggen. En Kampong gaat rusten met een 1-0 voorsprong. Het blijft spannend tot 10 minuten voor tijd. De inzet is van Roderick Weustoff en de rebound van Sander de Wijn. En zo is de wedstrijd beslist. Het wordt dan een paar minuten voor tijd ook nog 3-0 door deze backhand van Robert Kemperman.
Kampong wint en heeft volgende week aan een gelijk spel genoeg om zich te plaatsen voor de play-offs. Voordaan moet winnen om niet rechtstreeks te degraderen. Na 3 promoties op rij maken de Pink Panthers zich nu op voor degradatie uit de Ereklasse. De Driebergenaren moeten winnen van de Hoekers om van de laatste plaats af te komen. Iets wat er geen moment in zit. De Pink Panthers botsen op een muur van spelers. En de ploeg uit Hoek van Holland heeft weinig moeite met scoren. Hier Robert van Santen die een van de vele tries maakt waardoor het 48-0 wordt voor de Hoekers. De Pink Panthers moeten komend weekend hopen op een wonder. Ian Delamare op de heuvel voor UVV. Hij krijgt tegen ADO de eerste 5/2 inning geen honkslag tegen en gooit in totaal 4x3 slag. De Utrechters zelf slaan al vroeg in de wedstrijd toe. Brennen Nijhoff slaat in de tweede inning 2 punten over de thuisplaat. Het staat inmiddels 3-0 als ADO in de 7e inning met het enige wapenfeit van de wedstrijd komt. Rodney Michel, vorig jaar nog spelend voor UVV, slaat een solo homerun en bepaalt de eindstand op 3-1. UVV wint in 1 week tijd 3 keer van ADO en blijft 3e in de hoofdklasse. HC Hardenberg en GVVV hadden nog 75 minuten te spelen. Op 30 maart bij een stand van 1-0 voor de thuisploeg begon het te sneeuwen en werd de wedstrijd gestaakt. Op herhaling ging men dus zaterdagmiddag om 2:30 in Hardenberg. En in de wetenschap dat Katwijk bij een overwinning van HC Hardenberg kampioen is, mag GVVV dus zeker geen tegendoelpunten meer krijgen. Maar die krijgt het wel. Hielke Penterman zet HHC op 2-0. En dan is de titel ver weg voor GVVV, dat nog wel veerkracht toont. Maurice van der Wild uit de draai passeert doelman Raymond Beukenveld. En dan is er nog een greintje hoop voor GVVV. Maar dan moet het er nog altijd 2 maken om te winnen van HHC Hardenberg. Wouter van Hoof gaat door. Goeie actie van Van Hoof. Ter Schegget in de kluts. Roy Ter Schegget en dan via de knieën van Maurice van der Wild gaat de bal naast. Dat is bijna de 2-2. Maar het blijft 2-1 voor de ploeg uit Hardenberg. De verre uittrap is van doelman Beukenveld. En dan is daar Dennis Kroonen met de 3-1. De invaller van HHC Hardenberg schiet het seizoen van GVVV op slot. En dan gaat het ineens heel hard voor GVVV, want dit is opnieuw Dennis Kroonen met de 4-1. Johan Jansen is boos. Bij HAC vieren ze feest en zingen ze oranje-zwart is kampioen. Ja, maar wel dat andere oranje-zwart. Het oranje-zwart uit Katwijk. Het wordt nog erger voor GVVV, want hier komt Martijn Berger. En hier is de 5-1. Tussen de 75ste en de 81ste minuut slaat HHC 3 keer toe. En dan komt er ook nog een 4e keer als Johan Jansen zijn handen brandt aan de bal. En Hielke Penterman met zijn 2e van de middag HHC op 6-1 schiet. GVVV mag nog 1 keer wat terug doen. Het wordt uiteindelijk 6-2 via deze goal van Daan van der Valk. En daarmee is voor GVVV de competitie klaar. Voor IJsselmeervogel staat er niets meer op het spel, maar voor Spakenburg nog wel. De Blauwen vechten ondanks de 4-1 zegen van donderdag op kampioen Katwijk nog altijd tegen degradatie. De grote vraag daarbij is of trainer Johan de Kok na zijn komst in oktober grip heeft kunnen krijgen op zijn selectie. Dat gevoel heb ik nog niet gehad en ze hoeven ook niet voor mij te gaan. Ik heb veel liever dat ieder zijn eigen eergevoel heeft, net zo goed als dat ik dat heb. Dat degradatie voor Spakenburg gewoon niet mogelijk is, niet mag, niet kan, niet van toepassing is. En als iedereen daar zoals vandaag op dezelfde wijze voor gaat, dan lukt het ook tegen Capelle en dan lukt het ook tegen Kozakken Boys. En dan hebben wij over ruim twee weken hebben wij nog 6 punten erbij en dan zijn we niet gedegradeerd. Alleen als het zo is, zoals we al veel vaker dit seizoen gehad hebben, dat het net niet genoeg is wat we brengen, ja, dan hebben we te weinig punten. Daar hebben we 2 of 3 weken geleden hebben we over gesproken. Het kan zijn dat we aan het eind van het seizoen te weinig punten hebben om erin te blijven. Als voetballer gaf Johan de Kok nooit op. Als trainer van Spakenburg heeft hij wel te maken met opgevers. Ricky van den Berg en Rudy Jansen vertrokken nog voordat het seizoen voorbij was. Soms krijg je het gevoel alsof de selectie van Spakenburg niet meer wil. Dat gevoel is al wat langer dan een paar weken. En je probeert daar tegen te vechten. Je probeert mensen ook te overtuigen van jouw gelijk. Of jouw beleving of jouw ervaring die je meegemaakt hebt als voetballer, maar ook als trainer ondertussen.
Alleen je hebt een zender en je hebt een ontvanger nodig om, en dat moet ook nog op elkaar afgestemd zijn, om het juiste resultaat beter te bewerken. En zit je nu op dezelfde frequentie dan je spelers? Vandaag ja. En dat hoef je nog maar 2 keer vol te houden en is het goed? Ja, maar dan heb je ook weer een zender en een ontvanger nodig. De komende 2 weken speelt Spakenburg nog uit tegen Capelle en thuis tegen Kozakken Boys. En als het misgaat loopt GVVV volgend seizoen de duels tegen Spakenburg mis. De vraag is of iedereen in Veenendaal dat wel erg vindt. Ja, dat is een lastige. Nou, ik hoop het wel. Het is waarom? Je praat over een van de weinige ploegen die nog redelijk dichtbij is. Dus een soort derby, zeg maar. Waar toch ook altijd een stuk extra bij komt kijken. En dan heb je met een club als Spakenburg of een club als IJsselmeervogels heb je gewoon meer dan met een club als bijvoorbeeld Jodan Boys of Excelsior. Ja! Lekker maar Ruus! Goed jongen! Voor sommige mensen daar trouwens zou het prima zijn om eens een keer op een smoel te gaan. Maar voor het gros, de supporters en de club, de historie van de club, hoop ik dat niet. Maar voor sommige mensen wel prima. Waar doel je op? Nou, die mensen weten dat zelf wel. Ik hoef daar geen namen in te noemen. Laat die maar lekker eens een keertje een toontje lager zingen. Het toontje lager van Erik Hassink. Moeten ze een toontje lager gaan zingen bij Spakenburg, Gert? Nou, ik heb die derbies een aantal keren meegemaakt. Ik ben nu trainer bij De Rooien. Ik verheug me enorm op derbies. Dus voor mij mogen ze erin blijven. Theo, volg je dat nog een beetje? Trouwens, we moeten het over Noël van Ent hebben. In de tweede ronde is hij uitgeschakeld op het EK. Kortom, die hoeft de komende week niet te komen trainen. Nou ja, hij heeft nu even rust. Herstellen van de schouderblessure die hij ervoor had. Maar ja, de tweede ronde EK was jammer. Want hij had echt de wedstrijd helemaal in handen. En daarna had in principe de wedstrijd daarna hadden een halve finale kunnen opleveren. Dan doe je mee voor de medailles. En hij had op een Grand Prix al laten zien dat hij daar om mee kon doen. Dus dat is erg jammer voor de jongen. Ja, hij is nog jong en we gaan zeker nog meer van hem horen. Ik vond het hartstikke leuk dat je er was, Theo. Dank voor je komst. Gert Kluis, dank. En veel succes met De Rooien. Tot zover deze namen en rugnummers. Alles uit deze uitzending kunt u terugkijken op onze website www.rtvutrecht.nl/sport. Volgende week alles over de ontknoping in de hockeyhoofdklasse met Jacques Brinkman hier aan tafel. Voor nu bedankt voor het kijken en een hele prettige koninginavond. Lang leven de koning. Lang leven. Ja.